Dames en heren, vanuit Hotel Asteria is dit alweer de 14e uitzending van Venray in Bedrijf aan tafel. Ook vanavond ontvang ik aan deze tafel 3 ondernemers die vertellen over hun bedrijf en hun onderneming. Later in het programma, zoals u van ons gewend bent, gaan we de lift in om te kijken wie de zogenaamde elevator pitch verzorgt. En de gasten worden vandaag geïntroduceerd door niemand minder dan Det Verhoeven. Welkom Det. Det, jij bent hier als voorzitster van de Venrays Ondernemersprijzen, want die zitten eraan te komen, 9 januari aanstaande. Hoe is het ermee? Loopt goed. We hebben een super act voor het programma, vind ik zelf. De bedrijfsbezoeken zijn geweest op dit moment. De jurydag moet nog komen. En de publiciteit doet er heel veel aan om de kandidaat zoveel mogelijk ook in het licht te zetten. Dus, en die jurydag, dat is waar de genomineerden zich nog een keer aan de jury kunnen presenteren? Ja, dus er zijn een aantal juryleden zijn bij de bedrijven op bezoek geweest. En 29 november is voltallige jury aanwezig en dan kunnen ze zich nog een keer daar laten zien wat ze allemaal kunnen. Kun je heel kort vertellen wat het thema van dit jaar is? Het thema is sociaal teamwork. Succesvol teamwork is het thema en het zijn ook echt bedrijven die laten zien dat ze op een hele goede manier met elkaar kunnen samenwerken en goed teams vormen. Ja. Zijn er nog kaarten verkrijgbaar voor het evenement? Nee Rob, helaas. Kaarten gaan via de verenigingen. Dus iedereen die zich een kaart wil kopen moet zich aanmelden bij de vereniging. Ja. Bij de vereniging bedoel je de ondernemersverenigingen? Ondernemersverenigingen, ja. Dat zijn er dus 10 in Venray. En die verkopen de kaarten. Maar meestal zijn ze heel snel weg. Maar wij doen daar helemaal niets mee met die kaarten. Ja. Wat ik dan wel weet is dat er volgende maand hier op Pelemaas TV, dames en heren, een speciale uitzending geheel in het teken van die ondernemersprijzen te zien zal zijn, waar onder andere alle genomineerden zich aan u gaan voorstellen. Dus daar moet u natuurlijk naar kijken. Dat hebben we ook weer gezegd. Det, jouw rol vanavond is om de gasten te introduceren en ik wil jou vragen om de eerste gast bekend te maken. Ga je gang. Onze eerste gast is een blij man. Iemand die erg goed schilderen kan. Hij won een mooie vakprijs met zijn ploeg. Ja, zijn bedrijf heeft een mooie toekomst voor de boeg. Voortdurend verbeteren, dat is de kracht. Waarbij ook aan het personeel wordt gedacht. Planmatiger en slimmer werken. De eigen medewerkers opleiden en versterken. Dat geeft meer werk en meer plezier. Gert-Jan Reinders van Gerard Reinders Schilderwerken. Hij is hier. Ja, welkom. Dag Gert-Jan. Ik hoorde het net zeggen, hij kan goed schilderen. Kun je zelf goed schilderen? Nee, ik ben helemaal geen schilder zelf. Dus, dus dat is een leugentje. Nou, maar goed, even om te beginnen. Gefeliciteerd volgens mij mag ik zeggen. Want jullie zijn onlangs uitgeroepen tot voorbeeldbedrijf van knap werk. Ja, kun je daar iets meer over vertellen? Ja, knap werk, dat is eigenlijk slimmer werken. 4 jaar geleden hebben de werkgeversorganisaties en werknemersorganisaties een onderzoek gedaan naar het imago van schildersbedrijven. En die vonden dat imago naar een hoger niveau getild mocht worden. En wij zijn daar naar een presentatie geweest. En we waren gelijk enthousiast, want wij wilden dat ons bedrijf daar ook in meegelegd werd. Daar hebben in totaal 120 bedrijven voor aangemeld in die 4 jaar. Ja. Ons traject heeft 2 jaar geduurd. En van die 120 bedrijven zijn wij als die organisatie uitgekozen als beste bedrijf dat wij de pluim hebben mogen ontvangen. Ja, over die pluim zo meteen meer. Het imago, is dat ook beter geworden? Ja, het imago is zeker beter geworden. Dan kan ik denk even best van vooraf aan beginnen hoe dat traject tot stand is gekomen. We hebben een scan gedaan zelf op internet. Daar zijn een aantal verbeterpunten naar voren gekomen waarbij wij goed in zijn, maar ook nog verbeterd kan worden. Mm-hmm. Dat zijn 3 items geworden bij ons. Dat is planmatig werken, doorgroeien en innovatie en onderscheidend vermogen. Nou, planmatig werken, dat is eigenlijk voor ons slimmer werken. Oké, ik wou net vragen, deden jullie dat niet dan? Jawel, dat deden wij zeker wel, maar altijd kan alles verbeterd worden. We hebben een bepaald niveau en dat niveau wil altijd weer overstijgen. Je hebt het over planmatig werken. Hoe is dat bij jullie verbeterd? Heb je daar een concreet voorbeeld van? Ja, onze medewerkers hebben veel meer verantwoording gekregen.
Daardoor kunnen ze zelf veel meer organiseren. Zelf kijken hoe ze slimmer kunnen werken. En wat doet dat met die werknemers als ze meer verantwoordelijkheid krijgen? Ja, veel gemotiveerder. Hè? Ze raken echt gemotiveerd doordat het hun project wordt. En wat levert het bedrijf dat concreet op dan? Ons levert dat meer omzet op. Want wij hebben, doordat wij veel meer verantwoording naar de schilders hebben kunnen geven, zijn de indirecte kosten zijn wat teruggedrongen, waardoor ik me bezig kan houden met mijn core business. Dat is werk binnenhalen. Goed, nou hartstikke mooi. Ja. Je had het net over die pluim, hè? Ja. Wat houdt die prijs, die pluim eigenlijk in? Nou, dat is een erkenning vanuit die organisatie die dus Knap Werk heet. Ja. Dat houdt in dat wij dus als bedrijf als beste de verbetertrajecten hebben doorlopen. Ja. En ook het imago naar de markt toe goed op de rit hebben gezet. Ja, en hoe draag je dat uit naar de buitenwereld, die pluim? Nou, de pluim is eigenlijk een beeldvormig iets. Ja? Dus wij gaan dat natuurlijk door die pluim dragen wij naar buiten door... Onder andere door hier aan tafel te zitten bijvoorbeeld, hè? Bijvoorbeeld, om daar bekendheid aan te geven. Bekendheid aan te geven, in de pers promotie eraan te geven. Zo een advertentie in Pelemaas bijvoorbeeld. Ja, maar hebben jullie veel reacties gehad? We hebben heel veel reacties gehad. Ja. De leukste? Ja, de leukste. Ja, de leukste. De leukste zijn de reacties van je eigen opdrachtgevers. Oké. Dat je gewoon een mailtje krijgt met van harte gefeliciteerd. Ja. Hey, jij zit hier als directeur. Jouw vader is eigenlijk de oprichter van het bedrijf. Ik begreep dat hij op dit moment op vakantie is. Ja, klopt. Ja. Is hij ook nog actief in het bedrijf? Hij is zeker actief in het bedrijf. Hij is wel wat meer op de achtergrond. Het is zo dat ik de operationele zaken regel in het bedrijf. En mijn vader die houdt, zoals ze dat noemen, de helikopterview in de gaten. En wat maakt Reinders tot een uniek schildersbedrijf? Nou, wij hebben eigenlijk 3 pijlers waar wij ons in onderscheiden. Ja. Dat is dat wij de klant ontzorgen van het schilderwerk voor een langere periode. Ja. Dat kan zijn 15 tot 20 jaar. En de opdrachtgever betaalt daar een gemiddeld bedrag per jaar voor. Dus wij ontzorgen de opdrachtgever van het schilderwerk. Een ander punt is dat wij kijken met andere bedrijven dat we een keten kunnen vormen. Mm-hmm. Door met die keten samen op te treden naar opdrachtgevers, kunnen we daardoor slimmer werken, faalkosten reduceren en efficiënter werken. Even tot slot, laatste vraag. Ja. Die pluim die is nu binnen. Is het werk nu klaar? Nee. Voor ons is slimmer werken een continu proces. Ja. We hebben nu een bepaald level bereikt. Maar we willen weer een stapje hoger en dat doen we door coaching en training te geven aan medewerkers. Missie, visie kenbaar maken. Wat zegt de medewerker bij de klant? Dat zijn dingen waar we mee bezig zijn en ons nog een level hoger willen zetten. Ja, dus je bent hartstikke blij dat je de prijs hebt, maar je blijft ontwikkelen. Tuurlijk. Goed zo. Gert-Jan, mag ik jou heel hartelijk bedanken voor dit gesprek. Dankjewel. Goed zo. Ja, dames en heren, en dan wil ik aan Det vragen om de tweede gast te introduceren. Det, ga je gang. Het aantal Nederlanders met huidkanker groeit. Met de behandeling van hen is veel tijd en geld gemoeid. Op controle naar het ziekenhuis, op de uitslag wachten en weer terug. Nee, lang niet altijd gaat het even vlug. MOSA, expertisecentrum in Venray, behandelt echter goed en snel. Binnen een dag vindt de volledige behandeling plaats, zeker wel. De zorg wordt geleverd door gespecialiseerde mensen. Huidarts Gertrud Krekels van MOSA. Heeft u nog wensen? Ja. Gertrud, zeg ik dat goed? Ja? Oké. Welkom. Kun je kort uitleggen, wat is MOSA chirurgie? MOSA is een centrum hier in Venray wat zich richt op huidkankerzorg. En MOSA, die naam komt van de operatietechniek. Dat is Mohs-chirurgie. Dat is een hele patiëntvriendelijke manier om huidkanker te opereren. De patiëntvriendelijkheid zit hem erin dat we op dezelfde dag de diagnose kunnen stellen en de behandeling kunnen doen. Dus mensen hoeven niet op en neer naar het ziekenhuis
voor de uitslag en weer terug voor de behandeling. En waar kunnen de mensen in Venray jullie hier vinden? We zitten in een groot gezondheidscentrum. Ja. Dat heet Medisch Centrum Buitenlust. Een heleboel mensen hier in Venray kennen dat wel. Er zitten huisartsen en wij zitten daar in datzelfde centrum. Veiligheid en kwaliteit, dat is volgens mij heel erg belangrijk voor jullie, klopt dat? Natuurlijk, dat is natuurlijk het allerbelangrijkste als je huidkankerbehandelingen doet. Mensen willen goed geholpen worden, veilig geholpen worden. En de grootste kans hebben dat die huidkanker op die plaats niet meer terugkomt. En hoe ziet die kwaliteit er bij jullie uit dan? Hoe kunnen we dat meten? Nou, wij hebben ons team van dermatologen waar we mee samenwerken. Wij zijn betrokken bij alle richtlijnen over huidkanker. Niet alleen de Nederlandse richtlijnen, maar ook buitenlandse richtlijnen. Wij zijn experts op het gebied van huidkanker. Wij zijn betrokken bij de opleiding van huidkankerspecialisten. Niet alleen dermatologen, maar ook plastisch chirurgen, oogartsen, kaakchirurgen. Op dit moment hebben we ook dermatologen uit de rest van Nederland die bij ons komen. Specifiek om te leren hoe kun je het beste huidkanker behandelen. En een ander heel belangrijk iets wat we hebben, dat heet het veiligheidsmanagementsysteem. Waar alle ziekenhuizen hopelijk ook in 2014 aan moeten voldoen. Dat is niet zo? Dat is nog niet zo in alle ziekenhuizen. Wij zijn recent gecertificeerd dat wij dat certificaat hebben behaald. Daar zijn we heel trots op. En waarin onderscheiden jullie je dan van een gewoon ziekenhuis, zal ik maar zeggen? Nou, er zijn een paar punten waar wij ons in onderscheiden. Ja. Dat is in eerste instantie de klantgerichtheid, de patiënttevredenheid. Wat ik al vertelde, het is voor een heleboel patiënten heel belastend om te moeten wachten op de diagnose. En dan weer te wachten op de behandeling. Voor een heleboel huidkankerpatiënten kunnen wij dat op 1 dag organiseren. En wat daarnet al gezegd werd, huidkanker komt heel veel voor. Wat is heel veel? Nou, zo'n beetje 1 op de 4 Nederlanders gaat huidkanker krijgen. Het is de meest voorkomende vorm van kanker die we in Nederland hebben. En is die vorm goed te behandelen of zijn er ook weer heel veel verschillende vormen van huidkanker? Dat klopt. Het is aan de ene kant goed te behandelen als je er op tijd bij bent. En aan de andere kant is het heel belangrijk dat de beste behandeling voor jou specifiek van huidkanker wordt aangeboden. Ja. En juist daarin zijn wij gespecialiseerd. Wij zijn experts. Die persoonlijke benadering waar jullie het dan over hebben? Dat is ook de persoonlijke benadering, maar ook de kennis die we hebben over specifieke vormen van huidkanker. En dat wij precies kunnen zeggen, deze vorm van huidkanker heeft u. Wij zijn betrokken, wat ik al zei, bij alle richtlijnen. Dus wij weten exact wat er moet gebeuren. En dat maakt het dat het voor patiënten natuurlijk een hele veilige manier is. En aan de andere kant, waar wij ook naar streven, is gewoon de korte lijntjes met de patiënt. Dat de patiënt gewoon 's morgens kan komen en lekker in onze koffiekamer kan wachten. En wij doen ondertussen het onderzoek. En een andere, hele belangrijke, vinden we dat wij heel veel tijd kunnen nemen voor pijnbestrijding. Dat een heleboel patiënten angstig zijn voor behandelingen. En wij hebben allerlei technieken in huis om onder plaatselijke verdoving, maar wel pijnvrij te kunnen verdoven. Je zegt 1 op de 4 mensen. Nou, dat is een hoog percentage wat mij betreft. Hoe kunnen mensen, even praktisch, hoe kunnen mensen het herkennen? De meeste mensen kunnen het zelf herkennen, maar we zien ook nog eens vaak dat mensen het gewoon niet herkennen. Omdat ze gewoon denken, nou dat plekje wat er zit, ik heb er weinig last van. Dus ik ga er maar niet mee naar de dokter. Maar mensen hebben mensen pijn? Nee, dus de meeste, dat is het hem net. Mensen hebben geen pijn. Dus we geven ook adviezen, preventieadviezen. En we geven ook heel veel nascholingen en lezingen hierover. Ja. Maar mensen in de algemene praktijk kunnen zich bedenken of ze een plekje huidkanker zouden kunnen hebben. Ja. Is dat als ze een plekje hebben op de huid wat vanzelf is ontstaan, groeit en niet geneest. Dat zou zomaar een plekje kunnen zijn. Wat is de grootste misvatting over huidkanker? Dat het iets is wat heel onschuldig is. En wat ook een misvatting is, dat alle operaties zeg maar pijnlijk hoeven te zijn. Dat is niet zo. Ja. Even tot slot, want we gaan afronden. Hoe zit het met zorgverzekeraars en vergoedingen? Dat is een hele belangrijke in de huidige tijd. Ja. We hebben met een heleboel verzekeraars afspraken erover, contracten. We hopen voor 2014 met z'n allemaal contracten te hebben. Ja. Maar het geldt, ook al hebben we geen contract, dat als de huisarts een patiënt heeft verwezen, dan wordt de zorg die wij leveren net zo vergoed zoals in een ziekenhuis. Okay. Dus dat betekent dat mensen ook bij ons daarvoor terecht kunnen. Goed zo, dank dat je dat met ons gedeeld hebt. Mag ik jou heel hartelijk bedanken. Ik hoop eigenlijk niet dat heel veel mensen naar je toe moeten komen, maar als het nodig is dat ze snel de weg naar jullie zullen vinden. Dank je wel. Dank je wel. Ja, dames en heren, en dan ga ik even de lift in om te kijken wie daar klaar staat voor de zogenaamde elevator pitch. Gaat u met me mee?
Hoi. Hoi, John Swits, Well4U. Dag John, welkom in de lift van Asteria. En dat betekent dat jij de elevator pitch gaat verzorgen. En de komende minuut eerst voor jou. Succes. Okay, dankjewel. Mijn naam is John Smits en samen met mijn vrouw runnen we de webshop well4u.nl voor Wellness at Home. We hebben een uitgebreid assortiment aan wellnessproducten voor yoga, sauna en massage. Van massageolie tot massagetafels. We hebben meer dan 200 verschillende aromageuren en natuurlijk niet te vergeten onze warmteknuffels en warmtesloffen. Dus producten speciaal voor u om het leven makkelijker en aangenamer te maken. We onderscheiden ons doordat we veel informatie delen over wellness, lifestyle en gezondheid. Via onze blog, onze nieuwsbrief en sociale media. Op onze website kunt u een gratis e-book downloaden over hoe aromatherapie te gebruiken. Verder onderscheiden we ons doordat we veel producten op voorraad hebben en daardoor snel kunnen leveren. U kunt de producten bij ons komen afhalen of we versturen ze naar u toe en afhankelijk van de ordergrootte is de verzending gratis. Veiligheid en betrouwbaarheid is belangrijk en daarom zijn we aangesloten bij Webshop Keurmerk en kunt u veilig betalen met Ideal. Is uw nieuwsgierigheid gewekt en wilt u informatie over lifestyle, wellness en gezondheid? Of bent u op zoek naar producten voor Wellness at Home? Bezoek onze website www.well4u.nl. Bedankt voor de aandacht. Ja John, dankjewel voor jouw elevator pitch. Ja, graag gedaan. Gaan we terug naar jou, Ded. En ik wil jou vragen om onze derde en laatste gast aan te kondigen. Tot zo. Kees Werkt kennen we inmiddels wel. Kees is een uitzendbureau en Kees groeit snel. Kees Werkt krijgt er zelfs een broertje bij. En dat maakt Kees natuurlijk erg blij. Kees Werkt doet erg veel in het werven van productiepersoneel. Maar Kees doet en wil meer. Hier is directeur Björn Poels en dat verheugt ons zeer. Dag Björn. Hoi. Ja, even toch over die naam, hè. Kees Werkt. Ik vind het een opvallende naam. Waar komt die vandaan? Nou, we hebben heel lang getwijfeld om het beestje een naam te geven. En de bedrijven met flex in de naam waren al zoveel, dus we hadden zoiets van, nou, het moet iets uniek zijn. Wat ook meteen weer de vraag met zich meebrengt van, nou goed, waar kom je, hè, hoe kom je aan de naam? En nou, we wilden het persoonlijk maken en een aandeelhouder zat in New York in een helikopter. En er werd het verhaal over de Yankees verteld, dat ze allemaal in Manhattan Jan en Kees heten, dus vandaar de Yankees. Nou, het hadden we meteen Kees. En daar hebben we het woordje werkt achter geplakt in eerste instantie. En zo is de naam tot stand gekomen. Ja. Björn werkt nooit in je opgekomen? Nee. Hij werkt wel veel, maar... maar dit voor het bedrijf bekt dit beter. Is dit wat lekkerder? Ja, precies. Wat doet Kees Werkt? Kees Werkt houdt zich met name bezig met het uitzenden en detacheren van productiepersoneel. Dat zijn zowel Poolse medewerkers, Nederlandse medewerkers als Duitse medewerkers. En in welke branches doen jullie dat? Wij zijn met name gericht op de food en dan met name productie, logistieke proces binnen de foodsector en de agrarische sector. Waar ben je te vinden? We zijn te vinden in Horst en ons gebied op dit moment, ons levergebied is Venlo, Kuik, Asten. Daartussenin, daar zijn we op dit moment te vinden. Ja, en hoe groot is het bedrijf? Het bedrijf, we zijn met een man en een vrouw op kantoor. Ja. En daarnaast hebben we ongeveer een 80 tot 100 uitzendkrachten aan het werk. Ja. Hoe kom je eigenlijk aan geschikte uitzendkrachten? Ja, dat klinkt heel raar, maar als je eenmaal begonnen bent, dan komt het zich bijna aanwaaien. Wij zijn begonnen met Poolse medewerkers. Nou, die haalden wij in eerste instantie bij een connectie in Polen, waar heel veel gemotiveerde uitzendkrachten aan het werk waren. Vervolgens gaan de mensen naar de klanten en bij de klanten leggen we altijd bij de receptie kaartjes neer van mensen die op zoek zijn naar werk, dat ze zich bij ons kunnen melden. En eenmaal als je een goede naam aan het maken bent, komen de mensen vanzelf bij je terecht. Ja, het zijn vooral Poolse werknemers? Ja. Nederlandse markt niet? Nou, de verhouding op dit moment, zeker in de productie, is bij ons 80% Poolse medewerkers, 5% Duits en 50% Nederlands. En wij merken gewoon dat de Nederlandse mensen werk zoeken op dit moment niet openstaan voor een baan in de productie. En waaronder ook bijvoorbeeld het salaris een struikelblok is. Ja. Ik hoorde net in het gedicht, in je aankondiging, dat
Kees Werkt er een broertje bij krijgt. Ja. Hoe heet die? Ja. Ja, dat is ook weer, daarom zei ik in eerste instantie Kees Werkt. Kees hebben we natuurlijk, dat hebben we natuurlijk laten staan. En we hebben 1 lettertje veranderd van Kees Werkt naar Kees Werft. Ja. Dat komt, we hebben natuurlijk ons klantenbestand in 2,5 jaar tijd gewoon leuk opgebouwd. En met name het productiepersoneel. Maar binnen de klanten, met name de grotere klanten, zijn meer vacatures als alleen het productiepersoneel. En we kregen heel vaak de vraag van ja, we zijn op zoek, we zijn zo lang al aan het zoeken naar iemand. Heb jij niemand? Nou, wij hadden in eerste instantie gewoon niet de tijd om ons daarmee bezig te houden. En inmiddels op het personeelsgebied uitgebreid. En vandaar ook dat we ons meer bezig willen houden met een iets hoger segment. Dus je hebt tijd gecreëerd. Tijd gecreëerd, ja. En waar wil je naartoe met het bedrijf? Of met de bedrijven? Met de bedrijven? Wij willen, te alle tijden willen wij gewoon de service bieden die we ook zeggen dat we gaan bieden. En natuurlijk wil ieder bedrijf zo snel mogelijk groeien. Ja. Maar ik groei liever gestaag. Dat de klanten die we inmiddels bedienen, dat die bij ons blijven. En dat we gewoon gestaag verder gaan en de groei doorzetten. Dan ben ik een zeer tevreden mens. Ja, en stel die groei die gaat gestaag door. Waar staat Kees Werkt en Kees Werft over 5 jaar? Noem maar wat. Ja, wellicht een andere vestiging erbij om ook het gebied wat uit te breiden. Ja. Maar nogmaals, zover, natuurlijk heb je dromen, maar dan kom ik toch terug op mijn eerste verhaal. Je wil gewoon je service en het werk wat je nu doet en biedt, dat wil je gewoon proberen gestaag voor te zetten. Dan zou ik willen eindigen met de woorden Kees aan de slag. Goed dankjewel. Zo. Bjorn, dankjewel. Goed zo. Ja, en zoals u eigenlijk al weet, hebben wij van dat gepraat hier ontzettende honger gekregen. En dat betekent dat we eens even in de keuken gaan kijken bij chefkok Hans, wat hij dit keer voor ons bereid heeft. Hans, vertel. Nou Rob, vandaag heb ik iets gemaakt in de tijd van de wild. Ik heb voor jullie hertensucade, hertenzwezerik en hertenwangetjes. Ik wens jullie een smakelijk eten. Ja, dames en heren, bedankt voor het kijken naar Venray in Bedrijf aan tafel. Wilt u zelf ook een keer aanschuiven aan deze tafel? Neem dan contact op met de redactie van Pelamaas TV. Nogmaals, bedankt voor het kijken en tot een volgende keer. Tot ziens.